De 3-jarige Mechelse herder Maika van Raymond van Kam en Janka Broersma uit Danwoude heeft maar liefst 16 pups ter wereld gebracht. Een megaworp van 8 reutjes en 8 teefjes. Hoeveel pups krijgt een Mechelse herder normaal gesproken? Gemiddeld zo tussen de 6 en de 9 pups gemiddeld. Dit is echt sprake van een megaworp inderdaad. De moederhond kan niet alle 16 pups voeden. 6 zijn bij een collega-fokker ondergebracht. We hebben een collega-fokker bereid gevonden die een paar dagen eerder een nestje heeft gehad en die had er maar 5. En die was bereid om 4 van onze pups, van Maika de pups over te nemen. En daar zijn wij heel dankbaar voor. Wat heb je nou het liefst? Het liefst hebben wij voor in de politiehondenafrichting hebben wij reuën. Die hebben net even wat meer body. Niet dat teven niet geschikt zijn, maar ja, je moet rekenen als er 10 honden op een rij zitten en 2 teefjes en 8 reutjes. En de teefjes zijn loops. Nou, de 8 reuën die willen echt niet meer zo goed werken, laat ik het zo maar zeggen. Dus. Nee. Wat maakt dan een reu zo geschikt voor politiewerk? Vaak, onze honden gaan vaak naar de politiedienst of naar de luchtmacht, als beveiligingshond. En er staan vaak echt honden met body. En dat is eigenlijk in dat soort werk heel belangrijk. Mm-hmm. Wij geven ze meerdere keren per dag, krijgt Maika, omdat ze natuurlijk voldoende melkproductie moet hebben, krijgt ze vers vleesvoeding. Dat is eigenlijk heel goed, omdat er ook heel veel goede bouwstoffen in zitten vanwege het aantal pups. Tot een week of 4 blijven ze bij de moeder. En dan vindt de moeder het niet meer zo heel leuk dat ze zogen bij haar. En dan gaat alles een beetje doorkomen, het gebit. En ze gaan ongeveer met 7,5, 8 weken gaan ze naar een nieuwe eigenaar toe. Er gaan reuën naar Brabant, er gaan reuën naar Limburg. Er gaan 2 teefjes, die gaan ook de africhting in, zoals het nu lijkt. En waarschijnlijk gaat er zelfs een teefje over zee, die gaat naar de Verenigde Staten toe. Ze heeft nu 2 hele goede worpen gehad. En eigenlijk vanwege de vele aanvragen naar pups van haar hebben wij besloten om een tweede nestje te doen. Maar daar houden we het gewoon bij.